Zo wordt de hele vierde Saskia Dwestrit in Ljouwert docht mooi on het eco-brachtje. Daarbij eten ze geen vlees en broeken ze biologische cheese, yoghurt en thee. En zo hoeven ze net al hier apart wetter te sieden of koffie te zetten. Als ze daar een foto en verslag van opsturen, verdienen ze klimaatpunten. Eet lekker al, ja. Ja, iets lekker. Voor de wedstrijd worden alle hier acties betocht. Liggen ze een dode auto net broeken en de gloeilampenpolitie is inzet. De kinderen uit de straat zijn bij de buren langs geweest en hebben hun erop geattendeerd dat een gloeilamp ontzettend slecht is voor het milieu. Punten worden verder verdiend met bijgelijks de Energy Watcher. Daar leer je van dat goonapparaten een soort stroombroeken. Nou, de wet is hier. 2000 watt. De strikkie is er iets van 3000, 2400. Maar minder strikken, dat hij hem al in Ja. Ik doe net met z'n vloer hem naar het werken. Verder is het een kwestie van simpele besparings, als radiatorfolie omlissen en toeken uitvindingjes tapassen. Dat zijn allemaal bloempotjes die je in elkaar draait met bouten en moeren. Dan zet je kaarsjes onder. Het werkt hetzelfde als een ouderwetse keramiek. Dus het jouwt warmte. Dan kan ik kachel leveren. Ja. Van de haast 2300 stritten ben nog 150 uur. De Julianenwaai in Utrecht stiert Boppen. En die is 4 keer zo lang als de Saskia Dwest-stritten. Als je het vergelijkt met elkaar, zij krijgen vooral de punten van Facebook en wij van eigen acties. En het gaat uiteindelijk om de eigen acties, want daar doe je ook echt mee goede dingen mee voor het milieu. Ja, en dan denk ik wel dat ze daar wat op letten, dat het maar minder mensen liet stritsen. Ja, dat wordt oors beoordeeld als een grote langer. Nou, dat zeggen ze wel, maar we zien het nog niet. De strijd gaat nou benamen tussen de nummer 2 in Dronten en de nummer 3. Gisteren stonden we even tweede plek, dus we gingen elkaar allemaal appen en een berichtje sturen. We staan tweede en later kwam weer een bericht voorbij, we staan toch weer derde. Want ja, die dienen ook weer acties in. Dus, Ja, wist. Dus dat was spannend. Ja, we worden bloedfanatiek. En ze hadden wel wat ideeën. Wat wel al veel buren hebben gedaan is een speurtocht in hun eigen huis op zoek naar naden en kieren. Zodat je daar weer tochtstrips voor aan kan schaffen. En dat zijn allemaal acties waar we heel veel punten voor krijgen. Op 18 april is de uitslag en witte ze hokkerstritten €10.000 woon had.